Op de Nationale Onderwijstentoonstelling in Utrecht is een zeer belangrijke plaats ingeruimd voor de audiovisuele hulpmiddelen, waarvan de dia's nog steeds in enorme hoeveelheden gebruikt worden. Tot de nieuwste ontwikkelingen behoort de PIP-projector voor individueel onderwijs en instructie. Er wordt gebruik gemaakt van een Super 8 film in cassette en een geluidsband in cassette, die niet alleen geluid, maar ook een stuursignaal geeft, waardoor het beeld naar behoefte kan bewegen of stilstaan. Not so with PIP. The soundtrack goes right on whatever the film speed and stops to emphasize key points. Door studenten van de Nederlandse Filmacademie worden op de tentoonstelling dagelijks, met behulp van semi-professionele apparatuur die ook voor scholen geschikt is, audiovisuele programma's gemaakt om onderwijzers en leraren vertrouwd te maken met de nieuwe technieken. Die programma's, op beeldband opgenomen, kunnen op elk gewenst moment via een tv-ontvanger weer vertoond worden. Charmante bijzonderheid is dat in sommige stands ook scholieren met microfoon, videocamera en videorecorder mogen oefenen. En dat leidt onder andere tot spontane interviews. Wat vindt u hiervan? Van deze manifestatie hier? Ja. Nou, ik vind het audiovisuele kant vind ik erg boeiend. Alleen ze doen er zo weinig creatieve dingen mee. Daarom ben ik zo blij dat er gewoon een paar jongens zoals jullie eigenlijk met de apparatuur hier rond sjouwen. Komt bij mij erg goed over. Daar ben ik erg blij mee dat het toch gebeurt. Ja. En wat vindt u ervan? Ik vind het erg interessant. Ja, dus ook. Het is wel een beetje commercieel hier, hè? En daarom komt dit echt goed over bij mij. Wat vindt u van de apparatuur hier en zo? Er zijn erg veel goede materialen, maar voor een MAVO zijn die nog niet haalbaar. Ik denk voor middelbare scholen, andere middelbare scholen als een gymnasium, ateneum en dergelijke, die kunnen dat waarschijnlijk wel betalen. Wij niet. Maar over één ding zijn onderwijzers en leraren het in ieder geval eens. Ik vind het een goed idee om hier te kunnen kijken, want je steekt een heleboel op. En dat laatste geldt ook voor de mensen die kennis nemen van de nieuwe audiovisuele manier waarop men tegenwoordig tienvingerig typen kan leren. Thank you.